Onder de rook van Cargill in Sasvagent trainen de leden van Corn Boys. De sport- en ontspanningsvereniging heeft alleen een groot probleem. We hebben een heel groot probleem eigenlijk. Wij zitten met behoorlijke waterlekkages. Sinds kort hebben we hier bij de kassa problemen. Je kan het nog niet echt zien, maar hier uit de naad drupt er water op de grond. Er zit nog een klein beetje in het emmertje. Langs de lamp. Dat zie je nu niet, maar je ziet wel al wat kleine vochtplekjes. En dan gaan we naar het ergste gedeelte. De schimmel die staat gewoon op de muur. Het begint ook al langs buiten begint het ook al te rotten en te verkalken en te doen. Dus dit is eigenlijk het hele groot probleem. Als het echt behoorlijk regent, dan loopt het water letterlijk het putje in. Iets meer dan 5 jaar geleden werd een deel van het dak al vernieuwd. Maar door corona kon de rest nog niet worden gedaan. En dat was te merken, want niet veel later ontstonden er in de keuken verschillende lekkages. We zijn hier begonnen met wat reparaties, zonder succes. Want het water zoekt gewoon echt een andere plek om weer naar beneden te komen. En dan in de loop van dit jaar is eigenlijk wel, hebben we 3, 4, 5, 6 nieuwe plekken gevonden waar het water echt gewoon doorheen stroomt en schade veroorzaakt ook. Dan hebben we kleedkamer 6, waar de tegenstanders altijd zitten, van Corn Boys. Dus dat is eigenlijk wel, dat vinden we als vereniging best stom, dat we hier onze tegenstander moeten laten zitten. Ja, je ziet het, de vocht zie je al een beetje vormen op het dak. Het water zit nog in de bak, dus dan zei ik, daar zijn we niet trots op. Ja, en dan zie je de tegenstander komen met slecht weer, dan staan ze alsnog in de regen. Dat is eigenlijk het grootste probleem op dit moment. En dus is er geld nodig. En niet zo'n beetje ook. In totaal gaat het om ongeveer €29.000. En er is een loodgieter al zeer coulant geweest, mede door de inzet van de leden. En daarnaast is er een crowdfunding opgestart, waar nu bijna €3.000 mee is opgehaald. Daar gaan we niet heel de dak mee kunnen doen, maar een klein gedeelte. Dus dan hebben we misschien hier geen lekkage meer, maar straks wel in de kleedkamers. We moeten een keuze maken. Als laatste optie is er een brief naar de gemeente Terneuzen gestuurd, waarin gevraagd wordt om een eenmalige subsidie van €29.000. Ja, ik hoop dat de gemeente eventueel met de subsidie ons uit de brand kan helpen. Dit is een noodoproep. Dit hadden we eigenlijk zelf niet gewild. Dit is eigenlijk het laatste wat wij als vereniging gewild hadden om te doen. Op dit moment zien wij geen andere keuze, omdat de volgende winter misschien wel nog meer aangetast wordt en dan elektriciteit of wat dan ook. En dan kunnen we de boel gewoon sluiten letterlijk. Wij denken niet dat dit nog twee jaar door kan gaan op deze manier.